zit nog een mees, kijk, er zit nog een mees. Er zit een mees boven in de boom. Zie je hem daar zitten? Nou, dan hebben we 4 komen, dan staan er 4 op. Nou, daar ben je. Als er een vogeltelling is, dan gaan we hier 's morgens hier zitten met een bakje koffie en dan pakken we pen en papier. En dan gaan we dus de vogels tellen die we in de tuin hebben. En Merel. En die geven dan telefonisch door aan de Landelijke Stichting van Vogeltelling. En hoe herkennen je al die vogelsoorten? Nou, de meeste vogelsoorten, dat is dat je dat van nature meegekregen hebt dat iedereen die dat verteld heeft van zo heten ze. Maar ik heb ook wel diverse dat ik ze opgezocht heb in een boekje. Just like me, they long to be close to you. De gedragingen van die vogels alleen al, hè? Hoe ze zich gedragen, hoe ze zo door de tuin heen sluipen hier naartoe. En dan zit er eentje op de tafeltje te pikken en dan zijn er nog een paar merels bij, die willen er ook op. En dan vliegen ze elkaar in de haren en dan zie je ze recht bij elkaar omhoog gaan. En dan denk je, hé, de voorjaar komt alweer een beetje tevoorschijn. En dan liever hier een territorium maar weer afbakenen. Zo zit dat een beetje in elkaar met deze beestjes. Nu is goed en boven los. Los? Ja. Zullen we nog een keer proberen? En boven los. Ja. En wij doen een project voor NHL. En we gaan uitzocht om bij Hofwijk, hier vlakbij Squallen, een leuke dag voor de ouderen te organiseren. En het heet Dolle Donderdag. Aha. Ja. En we willen graag de mensen met de wie kennis maken te laten, zodat ze daar wat meer met de band de interactie hebben en dat ze daar wat mee omgaan kunnen. En gewoon een hele leuke dag verder. Juist. En Joost, zullen we direct een keer een poging doen? Ik doe wat is het? Bowlen. Bowlen? Nou, ik heb het wel eens gedaan. Op een bowlingbaan zo is het hetzelfde als die daarbij kan maar gebeuren. Nou, net helemaal. Dit is mooi op een computer, zeg maar. Ja, een computer heb ik niet. Nee, maar dat ging je dan van. Oh, nou, zelf zien. Moet kijken als ik het goed kan. Ja. Heb je wel eens achter de computer zitten? Heb je wel eens een computerspeeltje zien? Nee. Dus dit wordt jouw eerste keer? Ja, want ik ben er niet. Ik mag graag wat alles doen en prutsen en maken en zo. Maar technisch moeten ze niet bij mij aankomen. Nee. Oh joh, je zit hier? We laten Paulina even de tomaat. Nou Millie, een beetje rustig aan, hè? Als je boven bent, loslaten. Allebei knopjes. Ja. Ik get er al. Ja, zo? Ja, heel goed. Volgens mij werd ik een hele... Kijk eens, in. Ja. Oh nee. Die kan wel eens mij. Ja, echt mooi. Nou, zal ik het nou even doen als jij een beetje weggaat? Dan zal ik het even zien dat ik het ook kan. Ja. Daar gaat hij. Ja. Nee, dan toch één gaat er vast, hoor, Minnie. Ja. Zie je het wel?
gaat ook weer in de goot. Ja, die... Ja. Gaat hij weer in de goot. Oh, wat erg, wat erg. Oh, wat erg. Ze wil wel mooie winnen, hè? Bolt met? Nee, joh. Nou, nog maar een keer. Ja. En net weer in de goot, hè? Nee, potverdorie gaat hij weer verkeerd. Wat rot ik. Zo'n ding we op een kamer hebben, dan komen we nooit meer van de kamer af. Weer in de water. Nou, maar die is wel. Nee. Ik ben er nou bij. Maar je bent wel aardig van een tik. Oh, wij zijn zo voelen. Ik kan je niet voorstellen, dat is onze leeftijd. Hoor. Ja. Ik zeg wel, dat gaat er niet uit. Ik ben al 85. Dus, Maar dit is wel helemaal... Van 84. ja. En hier niet wel eens een computerspel dingen? Nee, niet computers. Oma, kijk even, daar moet je even op schieten en dan met die muis. Maar ik zit altijd al met dat ik links ben, dan vind ik het vervelend. Maar nee, computers, nee. Ik heb zelf een computer hier. Hartstikke mooi, niet?